Welkom bij het programma Gewest Friesland. We zijn er alle weekend mee een programma over reportages zat uitgestuurd worden in het programma Van Gewest tot Gewest, dat van de nationale televisie weer. Dat van 1964 ontstier. En we zitten alle weekend aan tafel bij Johan van der Zee, want dat is de man die de meeste reportages in Friesland maakt voor het programma Van Gewest tot Gewest. Van 1968 die er dat. In 2001 toen we er nog krek bij het programma Van Gewest tot Gewest, 2001. Dan praten we over een reportage uit Haas. Ja. En ja, ik had erin zitten te zien en toen dacht ik van, dit is meer een achter het nieuws reportage dan in van Gewest tot Gewest eigenlijk. Ja, nou ja, die man die daar als, hoe neem je het? Wijkbeheerder of zo. Wijkbeheerder, Ja. dat vond ik zo'n bijzondere man. Ja. En wie daar op een andere manier dwanden als dat de normale meeste wijkbeheerders die uit de centrale verwarming dan waar dat makken of dat soort dingen. Maar deze man weer sociaal werken. Ja, weer sociaal werken. Ja. Wat ze nou in zitten in die vluchtelingenproblematiek en de opkomende criminaliteit. Dus de wijkagenten moeten eigenlijk een beetje in de gaten houden hoe dat in de wijk. Dat had meer resultaat dan van bovenaan bad. Dat waren op die manier niet. Nee, maar ik bedoel, het is een gebied achter het Sjerke in Haas-Zuid. Ja. Die door rommelig, drugs, oerlijst enzovoort. Dat wint dat dingen die je normaal net dienen. Nee, maar ja, doe wel even. Ja, nee, maar ik zit aan te denken van hoe komt dat dan in die ja. Nou ja, je past je echt bij het onderwerp een beetje om. Ja. Dat is juist een onderwerp en dat is nou, dat vind ik bijzonder. Ja. En dat doorstaan op een manier die bij het onderwerp past, denk ik. Ja. Maar dat bedoel ik, dat weer achter het nieuws. Dat is, Nou, laten we maar eens eerst naar zien. De reportage komt uit 2001 en dit staat in benamende teken van de wijkbeheerder. Maar dat staat eigenlijk voor mij in Plan Zuid in Haas. Ja, met het werkservicebureau Harlingen, woningbouw. Zeg, ik heb even een vraag. Is er van jou ook bij jullie ook een melding bekend van de Irenestraat, waarschijnlijk 13? Want er ligt er bij een boom een hele hoop troep. Je houdt je hart vast als er een huis naast je leeg komt. Als je een nette straat hebt en er komen een paar, raren in te wonen, hè? Ze laten het ze doen, niks aan de tuin. En die flatten ook, er is een flat. Nou, dat hele portaal een bende die daarboven woont. Als de brand komt, want die heeft daar een grote doos in dat portaal staan. Dan gooit ze al die krantenrommel in en de reclames. Ja. Eén lucifers erin en die mensen die erboven wonen kan niet meer naar beneden. Je moet het verspreiden door de hele buurt heen. Of door heel Harlingen heen. Je had het ook even kunnen verstaan. Hè? Nou, ik vind gewoon, het feit dat leg gewoon van... Jongens, het is een slechte buurt, gooi er alles maar in. Maar zo zit het natuurlijk niet. Je kan het ook verspreiden, hè. We kunnen ook zeggen, jongeren gaan naar de Goudkust, hè. Ik noem dit dan het Stuivertjebuurt. En we hebben ook nog een Zilverkust, hè. Maar verspreid het dan over de hele buurt. Maar zet het niet op één plek. Hebben mensen nu ook zoiets van, daar komt hij weer aan? Over het algemeen niet. Ze accepteren het gewoon dat er een beetje op de buitenkant gelet wordt, eigenlijk zonder problemen. Je hebt altijd mensen die totaal niks willen doen. Die zullen misschien denken van, daar heb je me meer. Maar over het algemeen wordt het heel makkelijk geaccepteerd. En ik probeer het ook zo over het algemeen echt niet met een strenge vingertje rond te lopen. Maar gewoon op een vriendelijke manier even duidelijk te maken van mensen, doe er eens even wat aan, want anders, enzovoort. Ja, maar dit nog even. Dan weet ik juist niet wat ik denk, ik vraag jou nog even. Nou, het is hier doodstil in de straat. En ik heb haar even aangebeld, maar zij is er ook niet. Dus ik kan op het moment niks vinden. Er is trouwens niemand, dus dan houd het bij mij even op. Nou ja, ik wacht wel af. Mocht ik nog een kop langs de deur zien rollen, dan grijp ik wel in. Oké, hoi. Wat was er nou aan de hand? Nou, het meisje komt daar en die wil absoluut niet vertellen waar het is en wat het is. Ed weet het wel. Nou ja, wat adressen die ik logisch kan bedenken, dat ben ik nu geweest.
Maar er komt iemand Bij Ja, woningbeheer. die kwam bij en woningbeheer met de klacht van ze slaan elkaar de koppen in, de hersens in en Ed moet komen. Ik wil niet zeggen waar, nee, Ed weet het wel, dat was het antwoord. Ed weet het dus niet in dit geval. En Ed gaat rustig door. Ik zou niet weten wat ik anders moest doen. Ik kan wel een storm in een glas water veroorzaken en dan bij de politie gaan vragen of dit of dat. Nou, als ik niks hoor, dan hoor ik niks. En... Wij hadden de idee om door middel van het oprichten van een wijkservicebureau daarmee te gaan experimenteren. Te kijken wat dat zou opleveren in de wijk. En dan vervolgens na verloop van enige tijd te komen tot een stappenplan. Dat was onze intentie vorig jaar. Toen in januari het artikel in de Leeuwarder Courant verscheen, pagina groot over uw wijk, veroorzaakte dat nogal wat opschudding onder u. Dat was op allerlei manieren merkbaar, maar nog wel het meest doordat er op heel veel huizen aanplakbiljetten werden gehangen. Met diverse kreten, maar de meeste kwamen er toch wel op neer, dat er een ongerustheid uitsprak over de toekomst van de huizen. En op de meeste pamfletten was dan ook te lezen, geen sloop. Wat wij tevens merkten, dat was het idee dat wij op dat moment al zouden weten wat we zouden gaan doen. Dat is niet zo. Wij hadden op dat moment geen plannen in de la liggen en die hebben we ook nu op dit moment nog niet. Er zijn toch wel een hoop positieve dingen die ook wel komen. Dat mensen weer blij van zijn. Verlichting en zo, dat beter geworden. En dan komt er een positief praten van... oh, ik vind het zo hartstikke mooi. Nou, dat is ook wel weer eens leuk. In plaats van problemen of klachten. Hoe lang kent u de wijk? Ik woon mijn hele leven al in Harlingen. Dus ken ik de wijk ook wel. En is er verandering? Jawel, ik vind het zo wel, ja. Ja, positief. En welke rol speelt buurman? Ja, nou, ik vind die man uitermate geschikt. Dat is een soort vader hier in de buurt. Waar ze dan met problemen komen. Dus hij speelt een belangrijke rol Ja. in de... Ja. Nou, hij kan nu helemaal niets meer zeggen. Ik zwijg. Ja. Maar ja, er is... Het voldoet in een behoefte dus, hè, dat er een wijkbeheerder is. Ja, op deze manier, want een wijkbeheerder houdt in wezen wat anders in eigenlijk. Zoals je ook wel bekend is. Er worden er meer woningcorporaties die wijkbeheerders hebben of flatbeheerders. En die werken allemaal van een heel ander systeem. En ja, hier is het eigenlijk op vraag of verzoek van de wijk totaal anders uitgepakt. Hier vond men het ook wel belangrijk dat er op de uiterlijke dingen gelet werd. Ja, de mensen zelf zaten zoveel met problemen, dus ja. En dan moet je dat eerst opknappen. En je zit hier natuurlijk ook met, vooral in deze straat, een vrij jeugdig publiek. En die zijn vaak uit huizen gegaan, niet omdat het thuis zo goed ging. En dan ben je vaak een substituut voor wat eigenlijk hun ouders waren. Dus die komen hier met een rotzooi, maar ook met een leuke dingen vertellen en weet ik wat. Ik bedoel, je krijgt hier heel vaak van, oh, ik heb een nieuw vriendje en hoe vind je hem? En dan komen ze voorstellen zelfs. En dan willen ze weten wat je ervan denkt. En zo werkt het hier ook. Dus je bent, wat dat betreft, voldoe je ook aan een bepaalde behoefte ten opzichte van de mogelijkheden die ze mijn eigen ouders eigenlijk kwijt zijn geraakt. Welke reden dan ook. Maar ook problemen helpen oplossen. Nou ja, dat is het eerste wat je moet doen, want je probeert eerst iemand gelukkig te krijgen of tevreden te krijgen, min of meer. Dus dat is het meest belangrijke wat je moet doen ook. Ik hoop dat één ding duidelijk geworden is, dat er de eerstkomende jaren niets met uw woning gebeurt. Waarom benadruk ik dat zo? We hebben bij ons in eigen huis de term woongarantie gebruikt. En we hebben beseft dat mensen als ze hier wonen natuurlijk niet kunnen leven met de onzekerheid dat van de een op de andere dag bijvoorbeeld hun woning gesloopt wordt. Dat is niet houdbaar, want je wilt ook wel eens een keer wat in je huis doen. Je wilt ook weten waar je aan toe bent. Dat betekent ook dat ons onderhoudsbeleid van de komende jaren, dat zal helder zijn. Als er lekkage is, dan moeten wij komen. Ja, maar dan kom je hem niet. En dat is het gewoon. Daar wil ik heel graag op ingaan. Daar wil ik heel graag op. Ogenblik. Nou, prima. Nee, maar dan... Mijn beste man, dan kom je hem niet. Want ik loop weer een paar platpot naar dat kantoor toe voor die douche.
Ik bedoel, met de tegels hangen los aan de muur. Ja. En het water wat achter die tegels zit, dat slaat het schiethuis in en het zuil opkrimpt. Als die wateropmeter komt, nou, daar zit zo'n bak, in die douche zit die watermeter achter. Die man die zit met zijn hand tot suffer in de bar en in een vieze zwijnerij en de bar, ik krijg de hoofdkraan niet eens dicht. Mooi. Wij mogen nu, sinds april mogen wij nu centrale verwarming in deze eengezinswoningen. En we komen ook in aanmerking voor nieuwe keukens. Dus dat hebben we al bereikt. Jullie hebben een hele tijd angst gehad dat het niet goed zou komen met de wijk. Ja. Is dit een teken dat het beter wordt? Aan de ene kant wel, aan de andere kant niet. Want ja, ze weten nog niet wat ze hier precies gaan doen. Dat moeten ze dus nu nog... Wat voor rol speelt zo'n wijkbeheerder daarin? Nou, sinds Ed hier dus in de wijk is het dus... nou, kunnen wij wel merken... ja, het wordt er wel beter op. Wat doet hij eraan? Nou, hij is hier dus voor te zien dat de mensen de tuinen en zulke dingen goed onderhouden. Doen ze dat niet, dan wordt er wat van gezegd. Maar het is nou ook, zeg maar, er komen een hele hoop mensen bij hem met maatschappelijke problemen en zulke dingen allemaal. Dus hij doet eigenlijk veel meer dan waar hij voor aangesteld is? Ja, dat vinden wij wel, ja. Hij is eigenlijk een maatschappelijk werker? Ja, wel. Maatschappelijke werker volgens mij en psychiater ook wel. Kom eerst nog lekker bij, eerst even met de groep, want dit moet de andere dingen ook. En dan ga je een beetje taaien. Oké, doei. Het was even een uurtje weg naar een andere plaats. Waarom? Nou, er was een meisje die had ruzie met een vriend gekregen. Die hebben nog altijd steeds een op- en afrelaties. En het was nu een beetje erg hoog opgelopen. Nou ja, omdat ze ook een klein kind heeft, leek het me veiliger om haar toch maar hier naar het dreigenhuis toe te halen. En aangezien er geen andere methode voorhanden was, ja, dan moet je zelf wel. Dat was er aan de hand. Hoort ook bij dit werk? Officieel misschien niet, maar bij mij dus wel. Haas, 2001. Er had zelfs een periode geweest, de week zou ik sloopt worden. Ja, dat had dat dreigen te gebeuren. Ja. En daar heerst dus echt te maken, maar de bestuurders in en die vertrouwde ik eigenlijk ook net heel nul. En dat hier de bevolking daar ook. En deze man die hielp de bevolking daar wel bij om christelijk stal te krijgen. Ja. Dat wie wel. Hoe het al hier Aaron is, weet ik net. Nee, maar de wiek bestaat nog wel. Het is wel wat vernaaid al hier en de rommel is er ook wel wat uit, zeg maar zitten. Dus de wiek bestaat net als een achterstandswiek meer. Maar Haas bloedt al in een apart plak, toch? Ja. We krijgen Haas in je grote gemeente Friesland, maar in de gemeente Haas. Ja, precies. Vastheid van Londen, dus... Ja. Goed. We gaan naar een San 60. Wie is ik daar net in het Ciens bij van geweest. Maar er zijn prachtige beelden van de mossels in de Waadzee. Want er was altijd een conferentie van de viskers in de winter op Bakkeveen. Ja. Daar is toch ook nog wel geweest. Daar heb ik wel geweest. Ja, ik kijk nog wel vast van Skuttervaar wie dat dan. Maar deze man die een zwargelijk oer de dammen naar Ameland, dan gewoon de mossels voortkomen. Ja, dus dat spelen doen nog altijd. Ja. Want het is in 1965 is het maar die plan kwam, dus de Vereniging tot Behoud van de Waddenzee ontstaan. Ja. En maar zelfs toen werden ze nog bang dat die dam er komen zou. Ja, de dreiging had daar dus nog altijd weg. Want de provincie Friesland wie er eigenlijk wel voor. Voor die dammen? Ja. De doelmalige bestuurders wel. Dat maar uiteindelijk zie je het er in de provincie meesten die ik zie in werken, zeg maar zitten. Maar we moeten maar even schermen, dat beeld van die viskers die dan met elkaar in Bakkeveen zitten. Viskers in Bakkeveen. In pak? Ja, heel mooi. Nou, zullen we maar even naar. Vissers varen onder alle weersomstandigheden, ook als het stormt, zoals afgelopen dinsdag toen op de Waddenzee windkracht 9 stond. Om garnalen te vangen worden netten overboord gezet die over de grond worden gesleept. De garnalen worden van de zeebodem losgewoeld en komen in het uiteinde van het net, de zogenaamde kuil, terecht. Iedere trek is voor de visser een avontuur.
Hoe groot zal de vangst dit keer zijn? Na de oorlog is het met de garnalenvisserij goed gegaan. De overheid hielp bij de modernisering van de vloot en de export steeg, waardoor de prijzen beter werden, zodat nu gesproken kan worden van een gezonde bedrijfstak. Er doemen aan de horizon echter gevaren op. De Lauwerszee, onderdeel van de Waddenzee, zal in 1969 afgesloten zijn. De garnalenvissers uit Zoutkamp zullen dan verder van huis op de visvangst moeten gaan. Daartoe zijn grotere boten nodig die de vissers zelf niet of nauwelijks kunnen financieren. Zij rekenen hierbij op hulp en steun van de overheid. Wellicht worden ook nog andere dijken in de Waddenzee gelegd. Bovendien kwamen zeeuwen die eeuwenlang hun mosselpercelen in het deltagebied hadden naar het noorden. Op de Waddenzee is veel ruimte, zowel voor de garnalenvisser als voor de mosselkweker. Maar beide moeten de zekerheid hebben dat zij op deze visgronden kunnen blijven om een stuk brood te verdienen. Daartoe is rust in het water een eerste vereiste. Want verlegging van de stroomgeulen door nieuwe dijken kan de mosselpercelen vernielen en de broedplaatsen van de garnalen verstoren. In de volkshogeschool in het Friese Bakkeveen kwamen garnalen- en mosselvissers bijeen om zich te beraden over de ontwikkeling van de Waddenzeevisserij in de toekomst. De heer Hildebrand, hoofdafdeling visserij van het Landbouwkundig Economisch Instituut, vertelde het volgende. Die Waddenzee was voor 1940 eigenlijk van weinig betekenis. Men kon er mosselen vissen en garnalen vissen. Maar daar was voor consumptieve doeleinden eigenlijk geen behoefte aan. Zeeland kon geheel voorzien in de aanvoer van mosselen voor export, want wij Nederlanders eten dat product nu eenmaal niet. Ook de garnalen kwamen uit Zeeland en de Zuid-Hollandse wateren. Van de Waddenzee had men geen garnalen nodig. Verandering is er ingetreden wat de mosselen betreft na de grote ramp in Zeeland. De mosselcultuur is wat men noemt een monocultuur. Daar kan dus zo nu en dan eens een calamiteit optreden, in dit geval door het optreden van een parasiet. En daardoor daalde de productie van die mosselen enorm. Toen is men eens op de Waddenzee gaan kijken of die mossels ook te gebruiken waren voor export naar het zuiden. Dus die mosselkwekers kwamen op kussen te zitten. Goed. Zij hebben hier mosselpercelen geëxploiteerd en dat is uitstekend geslaagd. Tussen de aanwezigen op de Waddenvisserijconferentie in Bakkeveen was ook de heer Jumelet, voorheen werkend in Bruinisse, nu in Harlingen. Als u de gronden krijgt voor de mosselcultuur, hoe is dan de verhouding met de garnalenvissers? Want dat waren toch oorspronkelijk hun gronden? Nou, die hebben ons in het begin heel goed opgenomen. Heel goed zelfs. Naderhand natuurlijk, een mosselkweker wel steeds meer grond. En toen zijn er natuurlijk wel eens van de garnalenvissers natuurlijk wel eens iets geweest dat ze zeiden, ja, nu moeten we daarmee stoppen, want anders krijgen ze op een duur alle grond en hebben hun geen ruimte meer om te vissen. Dus dat is wel te begrijpen. En hoe ziet u nu de toekomst van de mosselvissers hier op de Waddenzee? Nou, ik geloof dat moet er meer uitbreiding komen omdat in Zeeland de zaak wordt afgesloten. Dus dan gaan er veel mosselgronden verloren. En wanneer we dan oostelijk op zouden kunnen, desnoods tot de Eems. En er zouden dan geen dammen worden gelegd, want dan zou dat natuurlijk niet kunnen. Dan zit er nog wel een goede mogelijkheid in om hier ons te blijven vestigen. Nu zitten de vissers dus voor het grote probleem, wat zal er gebeuren als men nu om het toerisme naar Ameland te bevorderen daar een dam zal gaan leggen. Ze zijn bang dat dat ertoe zal leiden dat die garnalen zich hier niet meer kunnen voortplanten zoals tot nog toe het geval is. Begrijpelijk deze angst van de vissers, want ze vinden hier een uitstekend bestaan. Een aantal is niet zo groot, een deel van deze vissers komt zelfs uit de landbouw. Landbouw en visserij liggen wat dit betreft, wat het mentale klimaat betreft, dicht bij elkaar. Het oordeel van de heer Westra, garnalenvisser uit Zoutkamp, luidde: Wat de Waddenzee betreft zie ik het duister in. Want door al die afdammen en indijken van Lauwerzee, Waddenzee, gaan de broedplaatsen verloren. En alles wat afgedamd wordt, waar geen stroom meer lopen kan, waar geen voedsel meer kan komen voor dat, wat betreft de garnalen en zo, dat is funest. Hè. En verwacht u nu na deze ene dam er meer dammen?
Ja, hoeft waarschijnlijk wel. Ze houden het niet bijeen. Dat denk ik niet. Want het gaat om land dan winnen. Zo bekijk ik het. Eerst 1 dam en later dan krijgen we er nog eentje bij. En dan na verloop van tijd zullen de andere eilanden wel volgen. Dat is de hele opzet, geloof ik. Als men er 1 dam neerlegt en wel een lage dam, waar het water dus bij hoogwater overheen gaat, dan zien we niet zo'n grote moeilijkheid. Dan zullen die stromen zich niet zo verleggen. Prachtig, zo'n echte Zeeuw, Sumerlet, en die stiert dan in Haas te praten. Hij weet trouwens, ik correspondent van schutervaring diezelfde periode om hoe de mosselcultuur van alles te vertellen. En die mosselcultuur is nou voort, hè? Ja, die is net meer in het water. Het is eigenlijk wel zonde. Is toch wel eens mossels? Ja, zeker. Ja, en mijn voorles eindredacteur, die hier in Wieringen Aak, en dan voeren we op het bad. En dan gingen we naar de mosselgroen, zeg maar. En dan eten we lekkere mossels. Die we zelf plukten. Dus, geweldig. Ja, nou, het bestaat net meer. En de viskers die binnen in Zeeland al. Dat wie uit 1966 een reportage over de mosselcultuur in het water in de tijd van gewest dat gewest. Nou dus bij Gewest Friesland. Dat programma is er. Takkemieke weer.